Wandelaars op de Bosweg in Geleen moesten vandaag uitkijken voor laagvliegende snowboarders. Jesse Augustinus was allang op zoek naar een stunt in zijn eigen Limburg, maar het kwam er maar niet van. Maar elke keer missen we eigenlijk net de sneeuw. Dus nu dachten we zagen de weersvoorspelling, dus nu dachten we van laten we gewoon het risico nemen, de vliegtickets boeken en hopen dat er ook werkelijk sneeuw komt. En ja, gelukkig was dat het geval en nu ligt er meer dan genoeg. Zelf even netjes prepareren, dat hoort er ook bij voor de snowboarder uit Brunsum die langzaam een wereldster wordt. Volgende week gaat hij naar de X-Games in Colorado, maar nu eerst even Geleen. Jesse en zijn team maken de filmpjes voor Red Bull. Hier zijn we dan, Limburgse Alpen. Let's go. En zo gaat de Limburgse sneeuw dus viraal deze dagen. Het voorseizoen ben ik vooral op de gletsjers te vinden. Als er nog zeg maar, geen sneeuw ligt op de straten, dan ben ik vooral op de gletsjers. Daar zijn dan de grote openingen en onze premières van de films waar we heel de winter aan werken. Dan in de winter ben ik vooral in Scandinavië. Dit is de Jansenmolen in Oorsbeek, vanochtend om 10:30. En om de dag af te sluiten nog 1 keer die reling op de Bosweg in Geleen. Laatst was top, dus daarom ben ik nu tevreden. Nu kunnen we op naar de volgende plaats. Ja. En nu gaat het dit weekend dooien. Raken we jou ook kwijt. Ja, precies. Zodra hier geen sneeuw meer ligt, ben ik hier ook niet meer te vinden. Waar ga je naartoe? Ik denk terug naar Zweden en dan vlieg ik vanaf Zweden naar Amerika.